They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. Vingers in elkaar steken, palmen naar buiten drukken. And now I beg to see you dance just one more time. Van mijn tijd, wie het 50 jaar dat ik hier begonnen ben met de jeugd. En nou ja, dat is nou stap je mij dus de oudere garde. Ik had ze alle wat dat betreft alle een beetje komen. Jeugd, volwassenen en recreanten. Nou, en dit is dus wat de laatste 30 jaar passeerd is. Wat is Theo voor trainer? Nou, hij is eigenlijk voor mij een huisfiguur wel. Ja, hij is altijd geïnteresseerd. En ik ga maar is de morgen echt net naar trimmen. Ik ga naar Theo. Ja. Ja, het is een fantastische man. Ja, echt heel betrokken en ook heel... ja, dat hij om je denkt, dat je blessures hebt, dat je rustig aan moet doen. Maar ook naar je privé dingen is hij heel betrokken. Het is gewoon echt een schat van de man. Hij is gewoon onvervangbaar. U is kort. Ja, want ze kun je eigenlijk net missen, Erik. Kom eens hier bij. Nee, maar ja. Maar word je echt net missen? Het houdt één keer op. Ja. Ja. En tja, ik weet dat je met jongen hebt, maar er hing het 88. Ja, maar dat is is een net leeftijd. een woordje, hè? Dat klopt het net. Oh, dan mag je omdraaien. Nee, ik niet, maar het klopt het gewoon net. Nee, hij is niet 88. Want wanneer ben je al zelfs met draven begonnen? Ze zei hier. Toen begon het. Ja. Ja, nou ja, en toen had ik dus kortbal, want als je de duur ben, moest ik kortballen. En dan heb ik gekeerd en ik heb letter in Ljout gevoetbald. Maar ik ben, nou, als ik denk, sectie bij Vitesse kwam. En Vitesse is dus uiteindelijk oorgang of opslokt terug Leonidas. Armen op schouderhoogte, lekker los uitzwaaien, kijken waar die arm blijft. Dan langzaam omhoog. Er is een bepaalde chemie tussen u. En het kan ik niet uitlezen, maar dat is een gevoel en dat is gewoon een heel prettig gevoel, zeg maar. Ja. Het is altijd heel fijn om je te wezen als hij direct is. En ja, hij let dus altijd in zijn eigen waarde. Daarom is de groep extra hecht. En daarom bloot ik iedereen zo lang bij deze groep, omdat er iedereen in zijn waarde ligt. Dat is heel bijzonder, dat is een kracht van hem, dat is onze verbinding. We doen een piramide. Kort. 2, 3, 4, 5, 6. En de snelle mensen een 7. En weer terug naar 6, 5, 4, 3, 2. Oké. Ja? En vooral voor diegenen die het niet zo vaak komen. Nee. Rustig aan. Rustig aan. Waar binnen sportkleren, heren? Ja, die hebben we net om. Wij maken voort naar die tijd maar te jongen, maar in koor. Dus wij hebben... Dat is net praktisch. Maar je bent al dravers? Wij zijn zeker dravers, maar we zijn wel blessuregevoelig. Dus daarom mogen we net meer hut rennen, maar we komen dus wel elke waarschuwing op een baan om te wandelen en iets oefeningen te doen. En bij te praten. En bij te praten, tot dan Theo voortgeeft en dan gaan wij dan gaan wij horen direct mee op. Je hoort direct mee op. Ja, wij gaan voor uzelf boeten de baan, dat kan van schouwen. Theo, het is mij een eer en genoegen om jou de speld uit te reiken. De erespeld van de Koninklijke Atletiek Unie. Voor bewezen diensten en voor 50 jaar atletiek bij Leonidas.